Hallo lieve mensen en welkom bij Misani Yusani. Mijn naam is Leontien Vreken en ik heb een mening. En vandaag gaan we het hebben over zwarte vrouwen in de politiek. En ik heb fantastische gasten, daar ben ik heel erg blij mee. En voordat jullie denken, oh ze heeft gasten. Ja, en sommige daarvan zijn gewoon vriendjes, vriendinnetjes en dan komen ze bij mij aan tafel. Wil je ook bij mij aan tafel komen, moet je een vriendje van me worden. Zo werkt dat. Anyway. Mijn gasten voor vandaag zijn Erika van Engel en Lillian Kalender. En we gaan met hun in gesprek. Mijn eerste gast van vandaag is Erika van Engel. En ik ken haar. Wij zijn vriendinnen. Ik ken haar al heel erg lang. Vanuit Rotterdam. Ze is ook heel lang ondernemer geweest. Ze is nu directeur van de grootste vrouwenvereniging van Nederland, namelijk Vrouwen van Nu. Ze is commissaris bij Woningstichting Samenwerking Vlaardingen. Statenlid, daar ken ik haar ook van. Zij heeft een zetel, ik ben commissielid. Zij is statenlid voor de VVD in de provincie Zuid-Holland. En ze heeft economie, participatie en internationale betrekkingen in haar portefeuille. Ze is al 20 jaar actief voor de VVD. En niet heel erg onbelangrijk om te vermelden, Alliantie Politica. Ik had er eigenlijk nog niet eerder over gehoord hoor, maar het staat in haar bio, dus daarom dat ik het nu even zeg. Maar Stem op een Vrouw, Women Equals Men en de Nederlandse Vrouwenraad, 3 partijen die samenwerken met een beetje geld van het ministerie van OCMW om ervoor te zorgen dat er in de komende 5 jaar keihard wordt gewerkt aan gelijke representatie. En dat brengt me op het onderwerp een zwarte vrouw zijn en politiek actief zijn. En dat is waar ik het over ga hebben. Erika, wat fijn. Hey Welkom. Leontien, Hi. dankjewel. Ja, nee, jij Ja. bedankt. Is leuk, is leuk. Dank voor de uitnodiging. Ja, maar jij reageerde ook meteen positief toen Ja, ik zei van, hey, dit gesprek wat we nu voeren, dat zouden we eigenlijk met een camera erbij moeten voeren. ja. Maar voordat we helemaal de diepte induiken, jij bent dit jaar 20 jaar actief? Politiek actief? Ja, klopt. Ik ben in 2006 heb ik me aangemeld bij de VVD, vlak na de gemeenteraadsverkiezingen. Ik weet het nog heel goed. Ik werkte op het stadhuis en de Partij van de Arbeid won. En ik word door een heleboel collega's gefeliciteerd. En die zeiden van, joh, gefeliciteerd, hè, je partij heeft gewonnen. En ik zei, mijn partij? Ik heb sowieso nooit geen partij opgericht, maar waarom denk je dat het mijn partij is? Ja, nou, ze maakte dus de schakel tussen het feit dat ik een zwarte vrouw was, dat ik dus wel voor de Partij van de Arbeid zou zijn. Ah. En nou ja, helaas voor hen, ik ben al heel lang een echte liberaal. Het is al eigenlijk vanaf de tweede keer dat ik mocht stemmen op de VVD. En dat was voor mij ook wel het moment dat ik dacht van ja, nee, ik ga nu echt openlijk kleur bekennen en ik ga me aanmelden bij die partij. Ik hoor je zeggen vanaf de tweede keer dat je mocht stemmen. Ja. Betekent dat dat je de eerste keer voor de PvdA hebt gestemd omdat je uit een PvdA-huis komt? Nee, want ik Nee. ben heel eigenwijs. Oké, vertel. Ik snap ook niet goed waarom mensen, vooral Surinaamse mensen, elkaar zo volgen. Want volgens mij zijn we het meest liberale volk, vooral vrouwen. Maar ja, ik kom inderdaad uit een PvdA-nest. Toen ik aan mijn moeder vroeg, waar moet ik op stemmen? Zei ze, Partij van de Arbeid. Toen zei ik, waarom? Omdat we dat stemmen. Ja. Je moet me niet vragen, maar dat stemmen we allemaal. Ja. En ik ben gewoon gaan onderzoeken. Maar de eerste keer heb ik CDA gestemd. Oké. Ja. En gelijk, maar ik weet niet meer of ik 18 was of dat het een paar jaar na mijn 18e was. Maar in ieder geval de eerste keer dat ik mocht stemmen, heb ik CDA gestemd. En daarna VVD en nooit meer wat anders. En nu hoor ik jou een paar keer zeggen, ik ben een echte liberaal. Ja. Wat is dan een liberaal? Als ik kijk naar de liberale waarden, hè, we hebben 5 liberale waarden. Voor mij zijn met name gelijkwaardigheid, sociale rechtvaardigheid en vrijheid echt wel de 3 belangrijkste kernwaarden waarin ik zeg van dat maakt mij een liberaal. En andere partijen die zullen die waarden ook wel vertegenwoordigen, want ik Ik zeg ook herken een altijd... stukje daarvan in D66. Precies. Ik ben D66. Ja, dus voor mij gewoon de vrijheid om je leven zo in te kunnen richten als dat je zelf wil. Ja. Gelijkwaardigheid, dat iedereen in principe dezelfde kansen moet hebben om succes te hebben in het leven. En ook het stukje ondernemerschap, wat heel vaak gerelateerd wordt aan de VVD. Ja, dat zijn wel echt dingen die ik mijn hele leven al omarm.
Ja, dat is ook wel hoe ik jou ken, maar dan krijg jij dus te maken met opmerkingen uit de omgeving. Jij bent een zwarte vrouw. Ja, Er zijn niet veel zwarte vrouwen politiek actief. Als ik kijk naar het aantal zwarte vrouwen bij de provincie, hè, bij de Provinciale Staten, ja, dan zie ik er 3, klopt. waarvan wij er dus 2 van zijn. Ja. Wat krijg jij te horen uit je omgeving als ze horen van je bent politiek actief en daarnaast, oh, je bent politiek actief voor de VVD? Ja, nou ja, sowieso politiek actief. Zeker in onze zwarte gemeenschap zijn natuurlijk niet heel veel personen. Het wordt ook niet altijd begrepen wat je dan doet. En ik moet zeggen dat we hebben heel veel kapiteins aan de zijlijn staan. Mhm. Ja, mensen weten het altijd beter. En ik denk altijd maar van, ga daar maar staan. Ga daar maar staan. En nou ja, zelf is het voor mij nu 4 jaar geleden dat ik dacht van ja, nee, maar hier vind ik wat van. Hè, men krijgt bepaalde dingen niet meer aan mij uitgelegd. En dat is waarom ik me toen. Kan je iets uitleggen? Ja, Eén ding nee, noemen? daar kan ik wel heel duidelijk over zijn. Ehm, wat ik heel ingewikkeld vond, en dat was echt landelijke politiek, dat is de toeslagenaffaire. Mhm. En ook de toestanden in Groningen. Die hebben mij wel getriggerd. Hè? Mijn partij is echt van verantwoordelijkheid nemen. En er zijn toen excuses aangeboden van hoe dingen zijn gelopen. Maar het werd niet opgelost. En ik snapte niet waarom het niet opgelost was. Want ik zeg, verantwoordelijkheid nemen is ook dingen oplossen. En nou, wat ik al zei, ze kregen het mij niet uitgelegd. En toen dacht ik van ja, dan moet ik opstaan in de politiek. Echt Mhm. zelf politica worden. Om te gaan kijken hoe die dynamiek nu is. Hè, ik was 20 jaar al actief voor de VVD, maar altijd achter de schermen. Ah, ja. Ik heb heel veel gedaan aan opleiding, training en talentmanagement. Ik was vooral om anderen naar voren te Ja. schuiven om het werk te doen. Ik hoefde niet zelf zo nodig. Maar dat was voor mij wel het kantelpunt dat ik dacht van ja, maar hoe werkt het nou echt precies? En waarom lukt het niet om een aantal dingen te veranderen? Waarom zijn dingen zo stroperig? En nou, 4 jaar geleden kwamen de wijkraden ook hier in Rotterdam. En ik woon echt in het mooiste stukje Rotterdam, Ja, misschien zeg wel ik al. wat langer geleden, denk ik, de Ja, 5 wijkraden. jaar. Nou, 6 5 jaar geleden, denk nee? ik. Nee, dan Want had je gebiedscommissies. want ik ben in 2018, 2019 ben ik actief geworden Ja, in de dus wijkraad. gebiedscommissies. Nee, wijkraden, maar dat was de pilot. En daarna Oh, hebben ze het door heel Rotterdam dat kan dat. verspreid. Ja, Ja, dat klopt. het een paar wijken had je Ja. wijkraden, maar in ieder geval mijn wijk nog niet. En nou ja, bij onze wijk zijn er gewoon hele grote uitdagingen. Ik woon in de wijk het Witte Dorp. En om ons heen worden allerlei nieuwe wijken ontwikkeld. En ik dacht van ja, als er geen aandacht komt voor het Witte Dorp, Mathenesse, ja, dan wordt het een rotte kies van Rotterdam. En daar is het gebied te mooi voor. Dus dat was voor mij ook het moment dat ik zei van ja, Erika, nu moet je op gaan staan. Als je het zoveel beter weet op dat gebied, dan moet je je kandidaat stellen. En nou ja, zo gezegd, zo gegaan. Dus je Ja, hebt ben je actief geworden voor de wijkraad en ja, vervolgens heb je de stap gemaakt naar de Provinciale dat Staten. klopt. Nou, geweldig dat je dat doet. Ja. Maar nog steeds, wat zijn dan de reacties wanneer men hoort van... hé, je bent geen P van de A, Ja. je bent VVD. Ja, nou, ik heb toch wel heel wat rottigheid naar me toe gekregen in campagnetijd. Mensen die zeiden van ja, hoe durft ze zich kandidaat te stellen voor zo'n racistische partij? En ja, denk toch niet dat ze ons vertegenwoordigt. En het is geen Surinaamse vrouw. Dan denk ik, wat maakt nu dat jij vindt dat ik geen Surinaamse vrouw ben? Want je kent me niet. Mhm. Hè, je hebt je überhaupt verdiept in de gang van zaken om te kunnen beoordelen of ik dit wel of niet moet doen. Ken je de VVD? Ja. Ik heb jou in die 20 jaar, nou toen 16 jaar, nooit gezien. Dus waarom denk jij dat je die partij kent? Dus dat waren wel dingen die me, nou ja, we hebben geraakt, maar het heeft me niet van mijn stuk gebracht. Nee. Nee. Ik had een missie, dus daar ging ik voor. En wat is je missie? Ja. Nou, wat ik net al aangaf, in ieder geval toen bij de wijkraad, dat ik zoiets van ja, ik moet dit stukje Rotterdam op de kaart zetten, op de agenda zetten. Maar je zit nu bij de Dat- Provinciale Staten. Provinciale Staten zet ik me natuurlijk echt in voor economie, dat is wel echt mijn ding. Mhm. Ik ben jarenlang, ruim 10 jaar actief geweest bij de Kamer van Koophandel Rotterdam. Zelf ook als ZZP'er aan de slag gegaan.
En ja, de Zuid-Hollandse economie is ook iets wat me heel erg aan het hart gaat. We zitten hier in een van de drugsbevolkte provincie van Nederland. De provincie die het meeste bijdraagt aan het Ja. bruto nationaal product. En toch zien we dat er bedrijven hier vertrekken. Toch zien we nog heel veel mensen aan de zijlijn staan. Ja. Toch zie je dat we hier heel veel arbeidsmigranten hebben die zeker bij ons in de wijk gewoon in kelders wonen. Waarvan ik denk van ja, voor de expat rollen we de rode loper uit Ja. en voor hun nog niet eens een zwarte loper. Hè? Dat zijn wel dingen waar ik me wel heel erg druk over kan maken. Het campusbeleid bijvoorbeeld, ook een van die dingen. Nou, hoor ik jou dingen zeggen, ik hoor jou dingen noemen uit jouw directe omgeving. Nu vind ik het belangrijk dat mensen van kleur, vrouwen van kleur, politiek actief worden. En dat ze zich betrokken voelen bij hun omgeving. Want dat is echt wat ik jou ook zo hoor zeggen. Wanneer en hoe gaat dat? Want heel veel mensen weten ook gewoon niet hoe je politiek actief kan worden. En even voor de duidelijkheid, D66, VVD, het maakt mij echt niet uit voor welke partij je politiek actief wil worden, zolang het niet heel erg rechts is, alsjeblieft. Hè? Kom niet in die identiteitscrisis terecht. Blijf gewoon bij liberaal, democratisch, sociaal. Please, ik vraag het je. Maar word in ieder geval politiek actief. En hoe doe je dat? Hoe word je politiek actief? Politiek actief begint bij een stukje maatschappelijke betrokkenheid. Hè? Mensen die zich druk kunnen maken om hun eigen wijk, om hun eigen regio of om het land. Hè, die nodig ik wel uit om op te staan. En wat Aan betekent de opstaan? zijlijn Maar wat betekent gebeurt opstaan? daar kom ik toe. Aan de zijlijn gebeurt het niet. Als je een mening hebt, hè, die een maatschappelijk issue raakt, meld je bij een politieke partij. En voor mij maakt het echt niet uit welke partij het is. Volg daar in je hart. Er zijn zeker tijdens campagnetijd, heel veel programma's. Er zijn kieswijzers die je kan invullen en waarbij je dan uitkomt bij de partij die op dat moment het meest bij jou past. En meld je dan ook gewoon aan. Dat is wat ik, zeker als ik getalenteerde vrouwen, zeg ik, zet die stap. Ga je aanmelden bij die partij. Ga meekijken. Ga vooral ook meedoen. Ja. Want dat is wat heel veel mensen vergeten. Je komt niet zomaar op een plek. Ja, sommigen is dat gegund. Die worden gevraagd. Maar de meeste mensen die in de politiek zitten, die zijn echt als vrijwilliger begonnen in hun partij. Die hebben geflyerd in campagnes. Ja. Nou, je kent het. Ja. Hè? Ik heb blauwe vingers gehad van flyeren en borden ophangen in winters, koude winters. Want dat is wat er ook bij hoort. Ja. Dus laat je gezicht zien. Ga naar die netwerkbijeenkomsten. Sowieso als je hebt aangemeld en die serieus ook een functie ambieert. Ga opleidingen doen als dat wordt aangeboden door je partij. En zorg dat je gezien en gewaardeerd wordt. En dat maakt ook dat je credits opbouwt om vervolgens die plek op die lijst gegund te krijgen. Dat is wat het Dat is wat het kost. Dat is hoe het begint. Ja, en dan wil ik even melden, hè, we hebben straks de Provinciale Statenverkiezingen. Tenminste straks, we praten over maart 2027. Ja. Maar binnen de verschillende partijen worden nu de kandidatenlijsten opengesteld. Dus wie wil op de lijst? Ja. Wie wil in de lijstadviescommissie? Ja. Wie gaat meebeslissen over wie er op welke plek op de lijst komt? Dat is wat er nu gaande is. Dus de oproep die we doen is: word politiek actief, meld je aan en zorg ervoor dat je mee gaat doen. Ja. En misschien mag ik nog wel één ding aanvullen, want goed dat je dat ook noemt, hè, van wat er allemaal ook binnen de politiek is heel veel te doen. Ja. Dus ook als je niet in die frontlinie wil staan, is er werk. Ja. Hè? En je noemde net al iets, kandidaatstellingscommissie. Ja. Heel belangrijk dat ook daar representatie is. Want voor je het weet, hè, en zo zijn wij als mens gewoon geprogrammeerd, je kiest toch wie op je lijkt. Ja. En op het moment dat een kandidaatstellingscommissie divers is samengesteld, dat begint al bij de verhouding man-vrouw, heb je ook een grotere kans dat ook die lijst
gelijkwaardiger is samengesteld. Dus alleen daar al zeg ik al van, joh, meld je aan en word actief binnen je partij. En zorg dat als je niet in de frontlinie komt, dat wil dat je zelf wel in de kandidaatstellingscommissie komt. Nou, dat vind ik echt een hele mooie afsluiting. Dankjewel. Graag gedaan. Dank voor je uitnodiging. Yes. Ik heb zojuist gesproken met Erika van Engel over hoe het is om politiek actief te zijn als vrouw en dan ook als zwarte vrouw. Eh, Super interessant. Vervolgens kijk ik naar de nieuwsberichten en er gebeurt best wel veel. Er is Brunswijk die beschuldigd wordt dat hij 2% zou hebben gevraagd bij een miljardenproject. Hij wordt beschuldigd door de Nederlandse ondernemer Pox. Ja, ik weet niet wat waarheid is. De heer Brunswijk vraagt dat iedereen rustig blijft. Maar de vraag is natuurlijk eigenlijk, klopt dat hele verhaal van die 2% ja of nee? Een ander ding wat mij bezighoudt is Hoefdraad en Interpol. Dat zie ik dan ook weer voorbij komen. Suriname heeft voor de tweede keer Interpol gevraagd om een arrestatiebevel uit te vaardigen voor de heer Hoefdraad. En het is voor de tweede keer geweigerd. Waarom is dat? Waarom kan je als Surinaams Openbaar Ministerie niet goed genoeg motiveren waarom Interpol dat arrestatiebevel zou moeten uitvaardigen? Wat is daar aan de hand? Ik weet het niet, hè, mensen. Ik woon niet in Suriname. Ik ben de diaspora. Ik moet het doen met de berichten die verschijnen op de radio en op tv. En wat ik hoor van mensen die dan wel in Su zijn geweest en daar dan weer dingen hebben gehoord. Mensen, I don't know, maar het is wat ik voorbij zie komen. Net zoals dat ik Sander Rij weer voorbij zie komen. Really? Dus KLM moest uitwijken voor brandstoftekort. Je was net opgestegen vanuit Paramaribo en dan moet je ergens stoppen, want er was een brandstoftekort. Wat wordt er hier gezegd? Een conflict over brandstofkosten, dat er niet betaald is. Hé, wat gebeurt daar? Kijk, ik wil heel erg graag weer een keer naar Su. Maar er gebeuren daar dingen op het vliegveld. Ga ik wel veilig kunnen landen? Zijn er wel genoeg verkeersleiders daar? Is de EHBO-post wel bemand? Moet een vliegtuig gaan uitwijken? Wat gebeurt daar allemaal? Oh, en dan ook nog een keertje 1800 euro vragen. Ik ben gaan kijken voor oktober. 1800 euro voor het ticket. Really, KLM? Really? Oké, oké. Maar er is ook goed nieuws. Er is ook goed nieuws. President Simons in Brazilië. Wauw. Ze is met heel veel egaars ontvangen. Er zijn 13 overeenkomsten getekend. 13 samenwerkingsovereenkomsten. Suriname en Brazilië werken 50 jaar samen. En ze vieren dus de diplomatieke betrekkingen. Geweldig. En ik wil dit moment ook echt vieren. Want 13 afspraken is niet niks. Maar wat ik hoop dat de marktvrouw, de postbezorger, de buschauffeur, weet je, de winkelbediende, de ambtenaar, iedereen in Su, de gewone man en vrouw, dat die hiervan kan genieten. Dat die hier voordeel van mag hebben. Dat hoop ik. Dat zij ook de vruchten mogen plukken. Nieuwe markten, kennis, kansen die er gisteren nog niet waren, maar die er nu wel zijn. Ik hoop het. Ik gun Su deze hoopvolle toekomst met de samenwerking met Brazilië. En dan, Migaro. Waar ga ik beginnen? Het is in Nederland natuurlijk al heel veel besproken, maar dit gaat over ons. Dit gaat over mij. Wat er gezegd is in de Tweede Kamer door Liederwijde de Vos. En het gaat over Nederlander zijn. Ik zal je zeggen, ik ben een Nederlander. Ik ben Surinaams. Ik ben een Zeeuw. Ik ben Rotterdammer. Want ik woon in Rotterdam. Dat ben ik allemaal. Maar nu komt iemand me zeggen dat omdat mijn moeder oorspronkelijk uit Suriname komt, zou ik minder Nederlander zijn dan een ander? Really? Hey, als jij politiek actief bent, waar ik heel graag wil, ik wil heel graag dat mensen politiek actief zijn. En dat ze zich inzetten voor de maatschappij en voor een betere wereld. Maar op het moment dat jij in Nederland politiek actief wordt en je doet een belofte aan de grondwet van Nederland, dan heb je ook aan artikel 1 van de grondwet te houden. Namelijk,
Gelijke gevallen worden gelijk behandeld en discriminatie op grond van ras, geloof, afkomst, op welke grond dan ook, is verboden. By the way, dat woordje ras hoort daar niet thuis. Dat is een andere discussie. Daar gaan we het nu niet over hebben. Wat ik duidelijk wil maken is dat mijn Nederlandse paspoort en iedereen met een Nederlands paspoort is Nederlander. En dan ga je het hebben over oorspronkelijke Nederlanders, want die moeten in de meerderheid blijven. Wie is een oorspronkelijke Nederlander? Ken je geschiedenis? Wij zijn hier omdat jullie daar waren. Dat is het verhaal. En nogmaals, als je politiek actief bent in Nederland, heb je je aan de grondwet te houden. Als jij de grondwet niet respecteert, dan zeg ik je dit. Functie elders. Misani, Yusani. Mijn naam is Leontien Freke. Yes, ik heb een mening. Mijn tweede gast van vandaag is Lilian Kalender. En zij is een ervaren bestuurder en politica die zich haar hele loopbaan al inzet voor emancipatie en maatschappelijke verandering. Ze was voorzitter van de Haagse Adviescommissie Koloniaal en Slavernijverleden en is nu voorzitter van het comité 30 juni en juli in Den Haag en secretaris van de Landelijke Federatie van die comité's. Daarnaast is zij initiatiefnemer van de Zwarte Vrouwenconferentie en de Zwarte Vrouwenmonitor, oftewel een vrouw die leiderschap en visie combineert met een diepe betrokkenheid bij gemeenschap en gelijkwaardigheid. U begrijpt, ik voel me zeer vereerd dat ik haar hier bij mij aan deze tafel heb zitten, mensen. Lilian Kalender, welkom. Dankjewel. En ik voel me vereerd dat ik bij jou aan tafel mag zitten. Ja. We hebben zojuist zo gesproken met Erika van Engel over hoe het is om als zwarte vrouw politiek actief te zijn. U heeft de Zwarte Vrouwenmonitor laten ontwikkelen. Waarom? Ik heb ook een verleden waarin ik politiek actief ben geweest in de gemeenteraad van Den Haag. En natuurlijk blijf je de ontwikkelingen volgen. En het viel me op dat ik steeds minder zwarte vrouwen zie in de politiek. En dat was de reden voor mij om met mijn comité te gaan kijken van nou, moet er daar geen extra aandacht voor komen? Moet er geen onderzoek komen? Want meten is weten. En zo kwamen we op het idee om een voorstel te gaan schrijven. We hebben dokter Sarah Runderkamp, die al veel doet op het gebied van onderzoek van over vrouwen in de politiek, hebben wij benaderd. En we hebben ook een advies gevraagd aan dokter Serena Does van de VU en Verwij Jonker Instituut. Van nou, is dit een goed idee en zo. En beide dames hebben het initiatief onderschreven. Ja. En toen zijn we naar Binnenlandse Zaken gegaan om te zoeken naar wat middelen om dit onderzoek te kunnen financieren. En dat is ook gehonoreerd. En nu zijn we enkele maanden verder en hebben we dit onderzoek. De Zwarte Vrouwenmonitor. We zijn dus nu een paar maanden verder. En wat is daar nou uitgekomen? Nou, eigenlijk wat wij vermoeden, dat zwarte vrouwen ondervertegenwoordigd zijn in de politiek. Dat is uitgekomen. In de Tweede Kamer, in vergelijking met voorgaande periodes, is het iets beter. Er zitten nu 4 zwarte vrouwen in de Tweede Kamer. Maar als je kijkt naar de gemeenteraden, de colleges, burgemeesters, provinciale staten, ja, dan word je niet gelukkig van de aantallen zwarte vrouwen in de politiek. Nee, want we hebben het dus over het aantal zwarte vrouwen in de politiek. We hebben Ja. het over zwarte vrouwen in de politiek op de verschillende lagen. Hè. U zei al gemeenteraad, provinciale staten. Maar je hebt natuurlijk ook de functies wethouder, burgemeester. Eerste en Tweede Kamer. Eerste en Tweede Kamer. Wat zijn de redenen? Is dat uit het onderzoek naar voren gekomen? Wat zijn de redenen waarom zwarte vrouwen zo weinig actief zijn of vertegenwoordigd zijn in de politiek? Wij denken dat het tweezijdig is. Aan de ene kant doen politieke partijen te weinig moeite om geschikte zwarte vrouwen te vinden. Mhm. Aan de andere kant heb je dus zwarte vrouwen die te weinig
ehm, gemotiveerd zijn om actief te worden in de politiek. Maar het heeft ook een reden van doorstroming is vaak ook een probleem. Maar ze hebben ook vaker te maken met ja, bedreigingen en geweld. Ehm, Ja, de de intimidatie, de online intimidatie, haat. online haat. Ja. Dus dat soort dingen maken het ook niet aantrekkelijk. Dus daarom staan de vrouwen ook niet te springen. Maar in het verleden, way back, toen waren er ook allerlei trainingen speciaal voor zwarte vrouwen. Mhm. En dan kwamen ze in contact met verschillende politieke partijen. Ja. En daardoor ontstond er ook een kweekvijver van zwarte vrouwen. En dat soort dingen zijn allemaal wegbezuinigd. Dus het is ook belangrijk dat er meer aandacht komt voor die groep. Meer trajecten, trainingen komen. Maar ook dat de politieke partijen ook kijken naar hun werving en hun selectiebeleid. Maar niet alleen dat, dat ze ook gaan kijken. Binnenkomen is één, binnenhalen is één. Ja. Maar dat je ook aandacht hebt voor het binnenhouden en, en de doorstroom van die vrouwen. Dus wat u eigenlijk zegt is, zorg ervoor dat je echt aan de slag gaat met dat talent wat je dan binnenhaalt. Ontwikkel het en maak er dan gebruik van. Dat is wat ik Juist, u en hoor geef zeggen. ze eerlijke kansen. En geef ze een Ja. eerlijke kans. Nu ben ik enige tijd geleden bij de Route van de Zwarte Vrouw geweest. Mhm. Een event wat door u georganiseerd is. Comité Den, Of door het Den comité. Haag. Door Ja. het comité. Ja. Ehm, ik was er nog nooit geweest. Was het de tweede keer, derde keer dat het werd georganiseerd? Dit is de tweede Het keer. was de tweede keer. Ik vond het waanzinnig. Ik vond het waanzinnig om op een plek te zijn met meer dan 300 zwarte vrouwen. Gewoon die energie. Ook gewoon, iedereen is mooi. Zwarte mensen zijn mooi. En zeker zwarte vrouwen die er helemaal voor gaan. Dus dat was echt geweldig. Wat was de aanleiding om dat te organiseren? Vertel. Ja, weet je, in Surinaams is er een spreekwoord, langa libi, langa sisani. Als je lang leeft, ik ben intussen ook al over de 70. Nee, echt? Ja, Oké. dan heb je al heel veel meegemaakt. En dan weet je ook een beetje waar de schoen wringt. En een van de dingen eh, die gemist worden in de samenleving, van de zwarte vrouwen natuurlijk, is dat ze weinig plekken hebben waar ze echt bij elkaar kunnen komen, van gedachten kunnen wisselen, leren van elkaar, Ja. intergenerationele kennis overdragen. En ik dacht, dat moet ons comité toch wel eens gaan proberen. Dus we hebben het vorig jaar voor het eerst gedaan. We hadden ongeveer 150 vrouwen. En toen was het al heel dynamisch en iedereen Ja. enthousiast. En toen heb ik die vrouw gezegd, ik weet niet waar ik het geld ga vinden. Ik weet niet of het me lukt, maar ik ga het volgend jaar weer doen. Dus dit jaar. Ja. Vraag niet om de hoofdpijn over de middelen. Ja. Ja. We hadden niet alle middelen, dus toen dachten we, helaas moeten we kaarten verkopen. Dus Ja. moesten vrouwen €50 betalen. Het was het waard. Mensen, het was het echt waard. Die €50, het was het waard. Ja, en ja, je was erbij op een Ja. bepaald moment. Want je zit niet elke dag te kijken naar de stand van zaken. Keek ik en toen zei ik, 327 kaarten verkocht. Ik dacht, oh nee. Dus Ja, en er waren ook een paar mannen, dat moet ik ook zeggen. ja, Dus er ja, waren ook een paar mannen. ja. Ik vond ze heel moedig, maar ze hebben het onwijs naar hun zin gehad. Ik heb het namelijk aan ze gevraagd. Oh, geweldig, geweldig. Nee, tof. Nee, echt heel erg tof. Ja, en volgend jaar is het op 6 maart Oh, ik kom 2027. meteen reclame maken. 6 maart 2027. 6 maart 2027, Ja, de Route van de Zwarte de derde Vrouw. En dan is het de editie. derde editie. Ja. Last but not least, wat ik nog met u wil bespreken. Ja. We lopen nu richting 30 juni en Mhm. juli. Ja. Er is een federatie opgericht Ja. om het landelijk comité en dan een federatie. Waarom een federatie en wat doen de comité's landelijk gezien? Ja. Vertel.
Uh, er zijn een heleboel comité's in de landen. Ja, Het zijn allemaal autonome comité's, stichtingen. ja, Maar er is wel een behoefte om veel meer samen te werken, kennis te delen, de kwaliteit te verbeteren. En zo is het idee ontstaan van laten we de krachten bundelen en veel meer uitwisselen met elkaar om te zorgen dat bij alle comité's de professionalisering toeneemt, de kwaliteit toeneemt en dat we sneller kunnen leren van elkaar. Dat is de achterliggende gedachte en dat werkt goed. Toevallig hadden we gisteren nog een mooie vergadering. Er wordt heel veel uitgewisseld. maar als er nu iemand kijkt en die vraagt zich af, 30 juni, 1 juli comité's, wat is dat? Wat doen die? De 30 juni, 1 juli comité's die organiseren de herdenkingen op lokaal niveau en provinciaal niveau. Welke herdenking? Ja, 30 juni, 1 juli, dan gaat het om de herdenking van de transatlantische slavernij. oké. Dus ik ben voorzitter van Comité Den Haag en zo heb ik nog een heleboel collega-voorzitters die nu heel erg druk zijn om er een mooie herdenking van te maken en een mooie viering. Den Haag organiseert dit jaar naast de normale herdenking ook een kinderkitty-kotti. Oké. 3 scholen doen mee om ook de jeugd te betrekken bij dit onderwerp. En waarom is dit onderwerp zo belangrijk? Het is belangrijk dat Nederland weet wat de geschiedenis is rondom de transatlantische slavernij. Veel mensen hebben die kennis niet gehad tijdens de opleiding. En het is ook belangrijk dat men weet dat tot de dag van vandaag dat verleden doorwerkt. Er is heel veel racisme nog, discriminatie en die gelijkwaardige positie. We zijn allemaal Nederlanders, maar een paar dagen geleden hoorde ik nog dat er A en B Nederlanders Ja, zijn in de Tweede Kamer. Dus die gelijkwaardigheid is erg belangrijk. ja, En wij zijn als eerste ook verantwoordelijk om dat onder de aandacht te brengen. Want anders hoor je de andere groep, de groep die roept van we zijn niet gelijkwaardig. Er zijn ja. A en B Nederlanders en dat willen we niet. Nee, Dus dat we begrijp moeten ik. opkomen voor de rechten en voor die gelijkwaardigheid. Wat zou u de kijkers nog mee willen geven als het gaat over 1 juli? Ga naar de herdenking. Het werkt verbindend. Je leert elkaar beter kennen. En ja, het is eigenlijk goed voor de stad. Het is goed voor Nederland. Dat de inwoners zich bewust zijn van dit verleden. En dat we ook worden gestimuleerd om te werken echt aan die gezamenlijke toekomst. En dat we allemaal ruimte hebben, vooral onze jongeren, zodat talent niet verloren gaat. Nou, dank u wel. En ik denk dat talent niet verloren gaat. Er moeten meer vrouwelijke zwarte burgemeesters komen. Uh, Joyce Sylvester was de eerste in Nederland en er moeten er veel meer volgen. Zo, En daar werkt u ook aan, daar toch? werk ik aan. Dank u wel. Graag gedaan, ook bedankt. Lieve mensen, vergeet niet, politiek en maatschappij, dat ben jij, dat zijn wij. Tot de volgende keer.